Heeft ze nog een lidsboekje dan voor het sliepen gaan? Ja. Zullen we dat doen? En we hebben een verhaaltje uitgezocht en het gaat over Jacob Slak. Zullen we het even zien? Jacob Slak. Hij docht alles op zijn gemak. Jacob Slak. Hier komt amper van zijn plak. Hij wil net zijn hut, want Jacob is een slak. En hij had een hoeske op zijn reg. Hij docht alles op zijn gemak. Na een hele lange dag had Jacob lekker eten wil, eet hij hele lietse bietjes, want zijn hoeske is samen vol. Als Jacob sliepen zal in zijn eigen slakkenhoes, dan loopt er hem weer om. En is hij samen in de soes. Soms smiet er het hoeske aan en springt er uit de baan. Dan gaat er als neek een slak naar het neek een stroom. Dat er is een naakje, hé. Ja. Zie je dat? Dat er net stroom, het had ik een zwembad omheen. Dat is mooi. En dat is verboden. Ja, op het nekenstroom is geen hoeske op de regen. Nee. Dan had er het hoeske even aan en dan gaat er naar het nekenstroom. Ja.